Vinden jullie Akram ook wel leuk? Ja. Waarom? Nou, daar was ze geboren. Ben je hier geboren? Ja. Jij ook? Want dat is ons land. Ali Abbas en Ali Hassan binnen even op squam. De orenleerlingen binnen al vrij. Ze binnen er om haar een verhaal te vertellen. Al had ze zelfs misschien net hier zegt in de gaten waarom. Maar haar mem vol. Al 4 lien vlechten ze met haar man voor de Taliban. Maar nou mat ze waarom. Ja, want als je weet, Afghanistan is niet veilig. Dat weet iedereen. En niemand wil daar graag wonen. En mijn kinderen zijn hier geboren en hier opgegroeid. En ook ik, toen was ik hier gekomen, ik was 20 jaar oud. En ik ben nu 30 jaar. Zo, ik ben ook bijna hier opgegroeid. Zo, ik wil niet liever daar gaan, want ik heb alles vergeten daar. Ik was toen kind daar. En ja, ik wil hier studeren, werken. Want daar kan ik niet daar. Ze wil net herkenbaar in beeld, maar voor Abbas en Hassan is dat geen probleem. Dus hier Frank zit en jij vrij altijd. lieten ze een stukje van haar leven zien. Dit is jouw plaats. Ja. Heb jij die gemaakt? En wie zijn dat? Dit is mijn broer, dit ben ik. Welke is voor jou? Deze? Ja. Die moet je toch naar huis meenemen? Nee. Ze weten net beter als dit is haar plak. Voor het personeel van de squallen is het net te vertaren dat ze de jonkjes geen laten matten. Nou ja, als het hem zus dan denk je van, nou dat wil ik net. En die maat je blowen. En dan gaat het iemand hard. Van, Hinder wist net wat hun boven de holle hing het. En dus komen ze in actie. Brieven binnenskreun naar de gemeente en Tweede Kamerleden. Wij vinden het toch wel heel zorgelijk dat een gezin met 2 Lietse band naar Afghanistan uitzetten wordt. Terwijl je toch eigenlijk al wel weet dat de situatie in Afghanistan gewoon heel instabiel is op dit moment. En wij zijn toch wel heel benauwd dat dat heel gevaarlijk wezen kan voor dit gezin. De termijn is kwad, 16 maart is de uitzetdatum. Doch hoop je ze in Akram dat haar een actie Er verdoet zijn een paar fracties die het in ieder geval in de commissie voor asiel en immigratie aankaarten gaan. En dan vragen stellen zullen aan minister Leers. En dan is het natuurlijk te hoopje dat hij nog eens een keer heel goed naar deze individuele zaken gaat. En dan op basis daarvan misschien toch nog een oorbesluit nemen kan. De mem van de jonkjes is de squalle tankber. En hoop het met alle macht dat het helpen zal. Ja, ik moet toch voor mijn kinderen vechten. Want dat is uw grootste zorg. Ja. Abbas en Hassan hoe 2 weken nog op squallen zitten, hing het van minister Leers af. En dan kijk je straks.